your Becky, oh yeah. Weer welkom bij de K-route van dit Strittenfestival. Ik zie ernaast even wat meer van Shell eten. Eerst even op een rietje wat we al in dit programma hebben, jongen. Anne Zielstra docht mooi aan het paradies. Sneu liet ze zien wat ze maken heeft van A Midsummer's Night Dream van Shakespeare in de pastorietuin van Skiernegouten. In Nationaal Park Lauwersmar is van Joertoor 3 jaar lang werk van Hein Mader te zien. Mader wennen in Montchem en verstoor verliezen hier op 86-jarige leeftijd. Het wie een grote wens van hem om zijn beelden op deze manier tentoon te stellen. En kunstenares Petra Berbe vindt dat er duidelijk wat mis is met het gebied om het naar je Ceylon heen. Voor een periode van 2 jaar had ze het plak adopteerd om het op te laten met haar creativiteit. Ze wil dat de mensen hadden we thuis vielen kennen. We gaan eerst naar Skiernegouten, want daar gaat het komende weekend de Dream in première. De Dream dat is een joerdaags bewerking van A Midsummer's Night Dream van Shakespeare. En de kracht achter dit project is de talentvolle regisseuse Anne Zielstra. En ze wordt daarbij coacht door theater. Ik zal je wel even voordoen hoe je een ezelskop maakt. Van je? Ja, een blikje. Nou, mooi hè? Ik wist net dat ik het zo snel koer. Een ezelskop. Mooi nou applaudisseren, hè? Ja. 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 Wat hier zo? Wist je dat? Ja. Komt sto des al leer? Ja. Oh, wat Schots, je bent... Kom hier eens! Ja. Shakespeare in Skiernegouten. Dat weer de dream van regisseur Anne Zielstra. Zij schreef een eigen Frieske bewerking van het fantasievolle stuk Midsomernachtsdroom. En dat zal komend weekend opvierd worden in en om de leegstaande pastorievenning. Ik wil heel graag hier wat in het dorp doen. Ik ben hier binnen en opgegroeid en na de theateropleiding heb ik verschillende regies gedaan, maar nog nooit hier wat in Skiernegouten. Dus ik dacht, nou ja, met een keer wijzen vanzelf. En toen wil ik heel graag een ploegje mensen enthousiast krijgen om dat mooi mij uiteen te zetten. Dus toen heb ik een stichting oprichten voor hier. En meestal kom je hier zocht vrijwilligers en op zoek naar spelers. Hier is het. Midsomernachtsdroom, het bekende stuk van Shakespeare uit 1600, gaat over 4 geleefden die in een mysterieus bosk een nachtelijk avontuur beleven. De onderlinge relaties raad je daarbij op humoristische wijze in de war. Titania. Oberon. Nou. Nou wat? Nou ja, het is een comedy. Dus het is een heel vrolijk stuk. En er zit een betovering in, dat vind ik mooi. Ik heb al een paar keer Jerdes jongen en dan ontstieter ik een hele chaos in het stuk, wat ik heel fijn vind. Nou, en dan zitten er meerdere verhaallijnen in het stuk die alle hier eigenlijk ontevreden binnen en een dream hebben. Ze willen alle hier wat oors en dat slaagt ze in het begin van het stuk net. Nou mensen, zoals is, we beginnen naar binnen. Dan beginnen we met de rondleiding. Kom je maar achter mij aan. We beginnen in de keuken. Dan rennen we terug naar de vakkamer. Anne wordt jongen als een talentvolle regisseur en wordt bij deze voorstelling coacht door theater. Die hebben namelijk in geerwerking met kunstwerk en frats een project waarbij ze talentvolle regisseurs begeleiden in het maatje van theater met amateurs. Dramaturge Ines Sauer begeleerde het Anne. Ik ben betrokken als dramaturg. Dat is een moeilijk woord voor iemand die komt kijken en vertelt wat ze ziet als ze naar een voorstelling kijkt. Ik kan teruggeven aan een regisseur wat ik beleefd heb. Dat probeer ik te verwoorden. En ik kan helpen in het nadenken met een regisseur over wat zij wil vertellen. Anne is degene die eigenlijk tussen de spelers in staat en met allerlei ideeën komt. En ze constant aan het voeden is. En dat gaat heel snel bij haar. Ze sprankelt heel erg. En dan is het fijn als er iemand ook zit te kijken en het overzicht kan houden, als het ware. Ik vind het wel belangrijk dat hij een kritisch dan als je het.
omdat ik dat zelf ook doe. Dus de dingen die ik bijvoorbeeld als kritisch onjong worden, ja, die heb ik dan misschien zelf ook wel zien. Of daar kan ik dan wel inkomen. Ik zou het net fijn vinden dat iemand alleen maar schrijft, nou, dan ben je op de goede waai. Dus dan moeten we wel aandachtspunten jong worden. Maar altijd maar goed uitlijn wordt, dat ik het maar snap. Dan kun je er een werkje. Boomleeuwenpik! Kom, meesteresje. Boerenzwaluw! Ik kan hem nog mooi regelen dat ik hier een jachtvereniging oprichten zeg. En ik kan hem vertellen dat de kerker hier de tegenbleed mee is. De papieren had ik al binnen, dankzij Damien, om hier dat in het bos te jaaien. Mia, kom maar even bij. Dan zal ik ondertussen niet veel naar roep daar even de shit. Nee, hard! Nee! Net wang! Net wang! Mia, Dat is zonde! dit hier bij het opraad. Nee, Mia. We moeten dit er net mooi! Alle spelers binnen dus amateur en de meesten hebben nog neerjeder acteerd. Dat is vanzelfs een hele uitdaging, maar aan Anne binnen onervaren acteurs wel besteed. Juist de koep gewoon merken dat iedereen een beetje onder spanning weer. Terug dat er toch even een vluchtje publiek bij weer. En ik ook merken aan de tempo. Er wordt in één keer in een heel hoog tempo, vooral binnen, wordt er in een heel hoog tempo spelen en praten. En soms is dat niet erg, want het moet natuurlijk wel vlot doorrennen. Maar ik heb liever dat je hem zin vlot op elkaar volgen van dat hij iemand op de oor reageert, dan dat het heel erg snel terug in tekst havest. Dus je hebt een idee en oren die zitten dat maar net voor zich. Dus als regisseur of theatermaker dan ben je heel beeldend aan het denken en je het al helemaal voor je en orenmeester mag daarin meenemen. Nou ja, en het citeert nodig om mensen erin mee te krijgen en voor de spelers mag ze heel erg vertrouwen in. Dus op repetities goed uitlezen van hoe het eruit komt te zien en wat van ze verwacht wordt en dat het wel goed komt. Ja. En dan beetje bij beetje dan krijg je het vertrouwen ik wel. Ja. Five, four, three, two. We got the time. I like to move it, move it. In oktober verstoor Bielsen kunstenaar Hein Mader van Montchem, 86 jaar. De man heeft een hele soort werk maken en een groot part van zijn beelden die binnen nou bij me gebracht in het Lauwersmarkgebied. Joert is die beeldenroute Ierpenen en Evert van den Berg die wil wel weten wat er al hier om een vraag in is. Oh, dit wordt mooi, denk ik. Ja? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4. Kunnen zij nu nog Ja, er komt goed nog het één volgende bij. beeld zien? Ja, denk ik wel. 2, 3. Nou, ik vind het wel leuk. Dit is wel eens wat oors. We zitten hier eens in dezelfde ding aan te zien en nu zitten ze wat oors op. Ja, inderdaad. En, ach, ik meende van een heel hier, gingen ze dan voort? Ja, nou... Treien. Oh, draaien hier. En ik wil me zeggen, nou, draaien hier, nou. Daar ben ze weer voort. Ik heb even dan wel gezegd, hé, wat is niet een scale? Het zou best kennen.
Hij wist wel iets van, ja. Maar ik denk niet dat hij heeft kunnen fantaseren dat het zo groot zou worden aangepakt. Nee, ik denk dat dat toch een verrassing voor hem zou zijn. Het is een tentoonstelling van de beelden van Hein Mader. Er staan 80 beelden op 40 binnen- en buitenlocaties rondom het Lauwersmeer. Die binnenbeelden staan in de kleine dorpen die nog weinig infrastructuur hebben. Bij Slager, bij de Palingboer, bij een klein woonwinkeltje, bij horecagelegenheden in de buurt. Bij 4 bejaardentehuizen. En zo overal waar nog plekken zijn waar mensen kunnen komen. Open armen naar het dorp. Bij hem wel, ja, hij had wat gauw is mooi geweest. En bij, nou ja, elke keer als er wat wie dan moesten we er weer heen. Volgens mij hebben we stickers al wat in geweest. En we zijn nog maar de laatste 5, 6 maar we nog en dan ben er nog per binnenbeeld. Nou, die spiering op Zoutkamp, dat was even een spectaculair putje. Maar dat deed ik wel weer neer om dat te maken. Als we hier straks die expositie hebben, dan zou het eigenlijk wel heel erg mooi zijn om mensen een exempel te kennen van waar is nou die kunstenaar geweest. En omdat ik al wat langer met filmerij bezig ben, willen we doen van nou dan maar we daar een soort documentaire van maken. Toen wisten je al dat het fout ging zo? Ja, toen weer duidelijk van dat zijn hele conditie die weer heel slecht. En de doktoren die hier, dus ik zie hem zeggen van dat hij dat ze eigenlijk weinig meer voor hem dwang konden. Ik heb niet 160 beelden kunnen maken, maar ik heb minstens 3 keer zoveel ideeën gehad. Ik heb meer ideeën aangereikt gekregen dan wat ik kan uitvoeren. Je krijgt dus heel duidelijk beeld in die film van hoe gepassioneerd hij was. Er was echt maar één ding heel belangrijk en dat was zijn werk. Er staat 1 scène in waar Hein een groot brok witte steen bovenop een groot brok hardsteen legt. En hij is daar nog een redelijke jonge man en je ziet hem tillen. En dat moment is voor mij heel erg, ja, het moment. Hein en dat enorme volume, die power die erachter zit. Zijn eerste en allergrootste wens was en zijn grootste bezorgdheid dat de collectie bij elkaar kon blijven en dat hij het niet voor niets had gedaan. Het verhaal gaat ook dat hij het moeilijk kon loslaten. In zekere zin kon hij het moeilijk loslaten omdat hij heel erg gehecht was aan zijn beelden. Hij hield ontzettend veel van elk individueel beeld. En hij had ze nodig. Zoals wij een mooie boom in onze tuin hebben staan, had hij zijn beelden en dat was zijn familie. Als hij af is, dan kijk ik soms daarna en dan denk ik, hé, dat was een hele knappe vent die dat gemaakt heeft. Maar dat ik het zelf was, dat is dan ver weg van mij. Dan kan ik het bijna niet geloven dat ik het zelf was. Ja, ik weet het natuurlijk, maar emotioneel heb ik dan toch een bepaalde afstand genomen. En zeg, nou ja, dat staat daar en het leidt zijn eigen leven. En daarmee ben ik tevreden. Ik hoef niet altijd te zeggen, het is voor mij, dat hoeft niet. Als het maar gemaakt is.
Er is van alles te doen in de stad. Net alleen maar strittentheater. Hier bij winkelcentrum het Ceylon, daar is een soort met schildersessie aan de gang. En deze schildersessie die maakt het deel uit van een volle grutter project van de kunstenares Petra Berbé. Leven het Zeiland heet dat. Ja, dat was een speedpaint event. Ja, dat was ook erg leuk. Zo zijn we begonnen, want het Zeiland, de parkeergarage was het eerste gedeelte wat klaar was in dit gebied. En nou, we vonden dat verdient een rode loper. Dus daar moet iets spectaculairs en daar moet iets komen waarvan iedereen denkt, nou, dat hebben we nog nooit gezien. Dus dat was ook inderdaad een wereldprimeur. En daarvoor had ik de modelbouwclub Friesland uitgenodigd en de mensen van de parkeergarage. En dat was dus gewoon een jongensdroom, van begin tot eind. Petra Berbé is een kunstenaar die wil dat haar werk direct deel uitmaakt van het duistere leven, midden tussen de mensen stiert en er wat mee docht. Ze heeft haar creativiteit voor 2 jaar verbonden aan het Ceylon-gebied. En dat betekent in haar geval dat ze met de mensen die je wonen en werken nooit denkt door hoe je van dit plak een beter plak buiten kennen. En dat mooi elkaar, daar gaat het haar vooral om. Waarom een hetje op de? Hertjes liggen ook graag in het gras. Komen hier ook hertjes dan? Nee, dit is het enige hertje en verder komen er mensen op. Dus, ja. Arone Sneun hier is op het Lombardsplein een schildersessie georganiseerd. Een picknick naar een schilderij van Manet met picknickers op een kleed, op vast met gas, met een 20-tal kunstenaars eromheen die het tafereel schilderen. Alle verschillende mensen in één kunstwerk bij elkaar. Goedemiddag dames en heren, hier op dit nieuwe plein wat geopend wordt vanmiddag. U ziet hier allemaal kunstschilders om ons heen. Ook wij van Straathoekwerk hebben iets gedaan voor dit project. Mensen waarvan men denkt, nou dat zijn allemaal verslaafden of het zijn allemaal criminelen. Nou dat is dus absoluut niet waar. Wij gaan met een man of 12 hebben we dit kleed maken. Daar hebben we, ik denk toch 2 maanden mee bezig geweest. Want het is een heel werk. Ik bedoel maar, je begint gewoon en je weet er net waar je aan beginnen. Dat is het leuke ervan. En Peter had het dus vregen en we gaan het bij heel veel plezier in. Ik woon hier in het centrum, dus ik ken het gebied en ik kom er dagelijks. En dan op een gegeven moment, je gaat je tot je omgeving verhouden. Dus dan ga je zo om je heen kijken en dan denk je van, vind ik dit mooi of voel ik me hier prettig? Of, en ik ben ook kunstenaar, dus dan ga je automatisch in je hoofd, denk je ook van, wat zou ik hier doen? Het Ceylon in Iljout is al een peer hier in een grote bouwput. De winkeliers die er zitten bezieken, zo goed als ze kweers dat gaat, gaan een zaak draaien te houden. Maar het houdt net oor en het is nog altijd een wat onlijig plak. Het mist wat. Maar het project Leven het Zeiland wil Berbé dat verhoren en er een plak van maatje dat het goed is, dat mensen wel graag komen en waar ze willen. Ik ben kunstenaar, dus ik maak kunstprojecten. Maar ik ben tegelijkertijd ook een kunstenaar die niet in de atelier zit, maar de atelier zo groot kan maken als ze wil, bij wijze van spreken. Mijn atelier gaat tot de horizon. Dus, dus was het voor mij een kleine stap om te denken van ik ga iets maken voor dat Zeiland. Ik wil iets gaan doen, ik wil een beroepsplak maken van dat Zeiland. Dat kan ik natuurlijk nooit alleen. Dus daar is kunstproject Leven het Zeiland uit ontstaan. En ik verzamel mensen om mij heen die met mij dat kunnen vormgeven. Mee kunnen denken, maar ook daadwerkelijk, zoals vandaag, dan moet gras verspreid worden, dan moet broodjes opgehaald worden, dan moet een kraampje komen. Kunstenaars moeten hier aan het werk kunnen. Dus er staat achter mij, of met mij moet ik zeggen, niet achter mij, maar samen met mij staat er een heel team die dat graag wil doen. Je hebt iets in je hoofd en daar probeer je dan naartoe te werken. En je weet nooit precies hoe het uitpakt. Het is altijd spannend. En ik stond daar boven en ik zag gewoon mooi dat gras zo. En de mensen eromheen. En de mensen die al belangstelling hebben voor de kunstenaars. Kunstenaars die zich installeerden. Ik dacht, het gaat goed. Ja, dit is wat ik wou.
Het was heel leuk om naar je te gaan, even een rondje te maken en te zien wat iedereen ervan maken hier. En dat je al te fotograferen, dan ga je een mooie serie portretjes van u. Ja, het is heel grappig. Ja, het is erg leuk. Het is echt heel erg leuk om te maken. Ja. Met dat een vogel voorstellen. Er zat net een meneer daar op een rood krukje koffie te drinken. Ja. En die ben ik aan het schilderen. Oh. Maar hij is net weggegaan. Ik vind het zo'n leuk idee. Dus ik dacht, nou laat ik maar gewoon weer de kwast pakken en doen. Ik zie alleen maar mensen om mij heen die met elkaar staan te praten, die het naar de zin hebben. Het is mooi weer, kunstenaars zijn aan het werk, mensen zijn geïnteresseerd in wat die maken. En je ziet nu dat er een sfeer ontstaat waarvan ik hoop dat die straks ook op het Zeiland zal ontstaan. Daar doe je het voor uiteindelijk. Maar het belangrijkste is, je doet het met elkaar. Dus niet alleen als kunstenaar, maar je doet het met elkaar. Op 23 juni wordt het werk dat hier terug de kunstenaars maken is tentoongesteld in Stedschouwburg de Harmonie. Het wordt hier daar is ik veild. Dit weekend na je weekend dan binnen we de weer onder oren mooi een boeddhistisch oratorium. De première van Bonifatius, de grote musical in Dokkum. En een preview alvast van 2 Ierbeloofspullen. Bedankt voor het zien. Mooi na je weekend.